Laurens van der Woude en Minke Gommer speel je allebei in het stuk Oorlog van Theatersquallen een Meeuw. Wat is dit? Majesteit genade, alsjeblieft, ik spreek het. Maar waarvoor? Zowel Minke Hieraan moet een eind komen. als Laurens Woorden schieten totaal tekort. ambiëren allebei een professionele carrière in het theater. Maar hoe is dat bereiken en binnen de tips voor? De storm heeft ons tot elkaar veroordeeld. En wat voor storm! Alles waait en tuimelt en jaagt achter elkaar aan door de lucht. Na de voorstelling van het NNT hebben de twee een afspraak met de acteurs en doensters van het stuk. We willen weten hoe de voorstelling makken is. Ja, want het echt, daar zijn we natuurlijk ook veel mee bezig. En we willen ook wel wat tips. Dat zou ook leuk zijn. Ja. Does your memory stray to a brighter sunny day? Hoe wordt zo'n voorstelling nou precies gemaakt? We hebben heel erg geprobeerd om alle disciplines in hun eigen waarde te laten. Dus zoals je bijvoorbeeld soms in een musical hebt dat de dans heel erg ondersteunend is voor het verhaal. Of, weet je wel, maar hier is dat eigenlijk allemaal even belangrijk en gelijkwaardig. Klopt. We hebben niet gewild dat de een ter ondersteuning van de ander is. We hebben het gewoon geprobeerd en daardoor heb je af en toe dus een clash. En af en toe ook een enorm goed samengaan. En dat maakt het heel spannend, ook om te doen. Jullie zijn allemaal zo energiek en jullie gaan maar door en door en door. En krijgen jullie nooit last van je stem of word jij niet ontzettend moe? Of, Nou, Peter, de Belgische acteur, die heeft wel redelijk... gaat wat op de bodem qua stem, zou ik maar zeggen. Ja. Dus ook, ik heb nu 3 voorstellingen Ja, maar jij gespeeld moet en je ook merkt heel het wel hard aan mijn schreeuwen. stem al. Gewoon blijven studeren. Ja, hè? En goed in de gaten houden als je speelt. Nou ja, dat is wel zo. Als je het zomaar voor de vuist weg doet en je stort je erin en je gaat helemaal op energie in een voorstelling, je houdt geen rekening met je materiaal, Nee. ja, dan ben je na 2 keer natuurlijk klaar. Conan, young Ralph, Conan, you, and you take away into the night. Het is een kwestie van lange adem, niet opgeven, doorgaan. En altijd maken wat je zelf wil. Precies. Ja, ik geef ook les en dat vraag ik ook altijd aan mijn studenten in de les. Als je in de les komt, denk altijd aan het moment dat je van diep van binnen voelde, dat wil ik. Ja, dit is het. En desnoods, het maakt niet uit wat je dan gaat doen, maar daar moet je altijd trouw aan blijven. Ja. Oké. Nou, ik heb ervan genoten in ieder geval. Ja, het was heel mooi. Ja. Als dan dit just is, dan ik het idee met nog zoveel leren. Ja, het is natuurlijk, ik ben echt heel ervaren acteurs en ze doen het heel goed. Ja, Dus ja, heel dat- knap. ik vind Je het kijkt heel er wel knap. tegenop hoor, als je dat zo ziet. Ja.